zit in Alentejo aan het meer van Alquiva. En dat meer is hier niet altijd geweest. Het is hier heerlijk zitten natuurlijk. Maar het was vroeger anders. Die dam is in 2002 gebouwd. En toen is het meer ontstaan. Ja, en dat heeft grote gevolgen gehad voor de hele provincie. En eigenlijk alleen maar ten goede, want ze hebben ineens water. Waardoor ze veel meer andere dingen konden doen. En op dit water kan je natuurlijk ook heerlijk ontspannen. Een beetje kanoën, een beetje bootje varen, lekker vissen. Of zoals ik, 's avonds een beetje mijmeren op een stoeltje. Het is geen straf om naar die ondergaande zon te kijken. Maar voor mijn volgende activiteit moet het helemaal donker zijn. Het is al redelijk laat en ik sta hier voor een oude basisschool. Zult u misschien denken, wat doet hij dan zo laat bij die basisschool? Nou, het is geen school meer. Ze hebben hier een observatorium gemaakt. Je kan hier dus sterren kijken. Officieel gecertificeerd door de Starlight Foundation kunt u hier officieel dus sterren kijken. Hartstikke leuk natuurlijk, want er valt hier wel wat te zien. Ik zie nu al de maan, behoorlijk helder, maar we gaan kijken of we ook nog wat sterren kunnen ontdekken. Dat is wel echt bijzonder. Ik zie de hele maan. Ik zie alle kraters op de maan. One huge step for mankind. Bijzonder hoor. Heel mooi. Ik sta hier bij de hoofdingang van Montserrat. Een van de bezienswaardigheden in de Alentejo. Je moet er echt even naartoe, want het is bijzonder om te zien. Een oude klok, u hoort hem, maar veel meer mooie oude huisjes. In de 13e eeuw werd dit gebouwd als een fort, als verdediging tegen de Spanjaarden, want die zitten hier een paar kilometer verderop. En van de 13e tot de 19e eeuw fungeerde het ook als fort. Nou, daarna was dat niet meer nodig en gingen de mensen die hier woonden, gingen hier beneden wonen om zich te vestigen als boer, hun eigen groenten verbouwen, etc. Want dat kon natuurlijk niet hier. Maar tegenwoordig wonen de mensen weer hier in het fort, want het is prachtig en ze leven nu van het toerisme. In de Alentejo tref je nog het authentieke Portugal, waar de tijd soms even stil lijkt te staan. Maar voor het bijhouden van de tijd van het jaar hadden ze hier in lang vervlogen tijden wel iets heel bijzonders geconstrueerd. Stonehenge, dat kennen de meeste mensen wel. Maar dat er in de Alentejo ook van die steencirkels zijn, dat weet niet iedereen. Nou, we staan er hier bij één. En die is zelfs nog ouder dan de steencirkels in Stonehenge. Veel ouder. Waarvoor ze precies gebruikt werden, dat weet men niet. Maar wat ze denken is dat het als een soort kalender werd gebruikt. Zodat de boeren wisten wanneer ze moesten oogsten of wanneer ze moesten zaaien. Dat soort dingen. Tot zover mijn reis door de Alentejo.